gehackt worden. Dat overkomt jouw bedrijf toch niet? Zoiets gebeurt toch alleen bij multinationals? Nou nee. Bijna 2/3 van de cyberaanvallen zijn gericht op het MKB. Waarom? Nou gewoon omdat veel bedrijven niet de juiste maatregelen nemen om cybercriminelen buiten de deur te houden. Alleen sterke wachtwoorden zijn namelijk niet genoeg. Maar wat moet je dan wel doen om weerbaar te worden? Hoe weet je of je bedrijfsnetwerk of thuiswerkplekken wel echt veilig zijn ingericht? Met de Cybersecurity Quickscan kom je erachter waar je staat en krijg je concrete adviezen over welke stap je nog kunt zetten om veiliger te worden. En zo gaat het in zijn werk. Het begint allemaal wanneer je een Cybersecurity Quickscan aanvraagt. Wij koppelen je dan aan een onafhankelijke cybersecurity expert van een toonaangevend bedrijf. Die expert gaat met je in gesprek over verschillende onderwerpen. En het kan zomaar zijn dat hier vragen tussen zitten waarvan je misschien niet direct had verwacht dat deze van invloed zijn op je cyberweerbaarheid. Om een zo goed mogelijk beeld te krijgen, interviewen we verschillende mensen binnen je bedrijf. In ieder geval de directie, de productmanager en de IT-verantwoordelijke. Die laatste interviewen we ook wanneer je je IT hebt uitbesteed. Omdat we verschillende mensen allerlei vragen stellen, maken we de Cybersecurity Quickscan herkenbaar voor jouw situatie. Zo weet je zeker dat het waarde voor je bedrijf heeft. En de vragen in het interview zijn onder te verdelen in 3 cybersecurity facetten waar je als ondernemer binnen de maakindustrie mee te maken krijgt. Namelijk de mens, techniek en organisatie. Wanneer we het hebben over de mens, gaat het met name over het gedrag van de mensen binnen je organisatie. Je kunt namelijk nog zulke goede systemen hebben en ze nog zo veilig hebben gemaakt. Als werknemers ze vervolgens niet goed gebruiken, ben je alsnog kwetsbaar voor een cyberaanval. Je medewerkers moeten dus weten hoe ze cyberveilig werken. Een klik op een phishingmail is bijvoorbeeld een menselijke fout, maar kan gemakkelijk je hele productieproces platleggen. In dit onderdeel van de Cybersecurity Quickscan stellen we onder andere de volgende vragen. Hoe verstuur of ontvang je binnen je organisatie gevoelige informatie? En kun je die berichten versleutelen? En hoe wordt omgegaan met openbare wifi, zowel op desktops als op mobiele apparaten? Het is belangrijk om dit inzichtelijk te maken om ervoor te zorgen dat iedereen binnen je bedrijf veilig kan werken, zowel op kantoor als thuis. Ook de techniek is belangrijk. Techniek draagt bij aan een sterke basis om je organisatie weerbaarder te maken. Ieder bedrijf heeft natuurlijk haar eigen processen, technieken en IT-functionaliteiten. En daarom maakt de expert eerst samen met je een inventarisatie. Wat heb je eigenlijk in huis? Welke IT-systemen gebruik je? En in hoeverre zijn die beveiligd? In hoeverre heb je je kantoornetwerk gescheiden van je productieomgeving? Wanneer we de techniek inzichtelijk hebben, kunnen we beter in kaart brengen welke dreigingen en bijbehorende oplossingen er voor je bedrijf zijn. Het derde onderdeel is de organisatie. Dit kan de interne organisatie zijn, maar het kan ook te maken hebben met informatie of diensten van externe of toeleveranciers, waar je als bedrijf gebruik van maakt. Denk bijvoorbeeld aan outsourcing. De diensten of producten die je organisatie levert, kunnen zelf ook onderdeel zijn van een keten waar de belangen erg groot van kunnen zijn. Bijvoorbeeld wanneer een dienst of product wat je maakt of levert onderdeel is van een belangrijk ecosysteem. En hoe ga je daar eigenlijk mee om? Als jouw bedrijf wordt gehackt, ligt dan ook alles stil bij de volgende schakel in de keten? Door dit inzichtelijk te maken, kunnen we binnen het complete bedrijfsproces van A tot Z de bedreigingen achterhalen. Goed, op dit punt heb je de Cybersecurity Scan doorlopen en gaan wij aan de slag. We analyseren al je antwoorden en schrijven onze bevindingen in een handzaam rapport. In dit rapport vind je niet alleen inzichten in de kwetsbaarheden van je eigen organisatie, maar ook waar je afhankelijk bent van je ketenpartners of IT-leveranciers en waar dus risico's voor de bedrijfscontinuïteit ontstaan. We geven je dan ook concrete adviezen over hoe je dit kunt verbeteren. En geen zorgen, in een telefonische nabespreking kun je ons alles vragen over de adviezen en zorgen we ervoor dat je zeker weet waar je moet beginnen om je bedrijf cyberweerbaarder te maken. En weet je wat helemaal fijn is? Met een voucherregeling van de provincie Overijssel krijg je een korting van 75% op de kosten van de scan. Hierdoor heb je al vanaf €250 een hele dag een cybersecurity expert over de vloer die je van concrete adviezen gaat voorzien. Ook weten waar je bedrijf staat als het gaat om cyberveiligheid? En wil je weten hoe je veiliger kunt werken, zowel op locatie als thuis? Dan is de Cybersecurity Quickscan iets voor jou. Ga naar novelty.com.
cybersecurity en vul het formulier in. En wij nemen dan zo snel mogelijk contact met je op om je bedrijf digitaal weerbaar te maken.